Den Haag. De stad van het parlement, het koningshuis en natuurlijk ook het strand. We leren over de geschiedenis uit boeken, maar wat als die geschiedenis gewoon om de hoek is? Dit is Verborgen Verhalen, een serie waarin we de andere kant van Den Haag belichten. Ik ben Danielle en ik sta hier in Den Haag. Een stad vol leven en verhalen, maar veel van deze verhalen zijn verborgen verhalen. Ze werpen een schaduwkant op het positieve beeld dat we van Den Haag hebben als wereldstad. Wist jij dat Den Haag een koloniale geschiedenis heeft? Bijvoorbeeld in het Binnenhof kwamen in 1862 allemaal politici bij elkaar om te stemmen over de afschaffing van slavernij. En zo zijn er nog meer verhalen die onbesproken zijn. En daar duiken wij dieper in. Vanaf het begin van de 17e eeuw was Nederland, wat toen de Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden heette, een koloniale macht. Nederlanders reisden de hele wereld over op zoek naar gebieden om te veroveren. Ze namen de controle over allerlei leefgebieden, denk aan Indonesië en aan Suriname. Want Nederland wilde net zoals andere Europese landen rijker en machtiger worden. En dat deden doordat ze mensen op zee uitstuurden op zoek naar andere handelsmogelijkheden, maar ook gebieden om over te nemen. Deze strategie, waarbij landen de controle nemen over een buitenlands gebied en de mensen die daar wonen, dat heet kolonialisme. Met spullen uit Europa, denk aan textiel, aan wapens en aan alcohol, probeerden ze de locals te overtuigen om met hen in zee te gaan. En wanneer dat niet lukte, dan namen ze bestaande handelsposten en handelsroutes met geweld over. En de handel bleef niet alleen bij spullen, we gingen ook handelen in mensen. En daar werd Nederland heel rijk van, als in enorm rijk van. Want de opbrengsten uit die handel kwamen hier terecht, dus ook hier in Den Haag. En hier woonden allerlei handelaren en bestuurders die bezig waren met koloniale handel. En dat betekent dat er in deze stad allemaal plekken zijn met een geschiedenis van uitbuiting. Dit hier zo is het Mauritshuis. En iedere keer wanneer ik hier voorbij loop, dan vallen mij de gouden punten op het hek, zeg maar, op, maar ook alle details op het gebouw. En dit is een heel bekend museum. Er hangt allemaal kunst in waarvoor mensen letterlijk vanuit het buitenland voorkomen. Dus dan moet je denken aan het meisje met de parel van Vermeer. En dit gebouw is vernoemd naar Johan Maurits, de graaf van Nassau-Siegen. En die naam komt inderdaad bekend voor, as you guessed it. Het is een verwijzing naar zijn relatie met de familie Oranje-Nassau. Oftewel, de Oranjes. Johan was van adel, maar zijn familie was ook weer niet rijk. Dus op zijn 16e besloot hij om het leger in te gaan. En in zijn tijd in het leger maakte hij heel wat promoties. Zo werd hij in 1636 gevraagd of hij de gouverneur van Brazilië wilde zijn voor de WIC. En de WIC, dat staat voor de West-Indische Compagnie. Een bedrijf dat oorlog mocht voeren en handel mocht drijven voor Nederland. En deze nieuwe positie betaalde goed en was ook nog eens eervol. Dus Johan zei ja. Toen hij daar de baas was, veroverde hij gebieden in Brazilië en ook 2 belangrijke handelspoorten in West-Afrika. En vanaf deze plekken ontvoerden kolonisatoren Afrikaanse mensen naar de Amerika's toe, waar ze gedwongen werden om te werken. Onder geweld. Deze mensen werden dus gemaakt tot slaaf. Ze verloren hun vrijheid, hun familie en ook nog eens hun naam. Dit overkwam honderdduizenden mensen. Ze hadden geen rechten en geen loon. Onder leiding van Johan ging Nederland in Brazilië suiker produceren. Suiker was toentertijd iets wat erg duur was, dus het hoorde alleen tot de elite. Op deze plantages moesten de mensen die ontvoerd waren uit West-Afrika, maar ook de inheemse Brazilianen, dit zwaar en gevaarlijke werk doen als tot slaafgemaakten. Ze gingen vroeg dood, bijvoorbeeld door uitputting en ongelukken tijdens het werk, maar ook doordat ze werden vermoord door de plantagebeheerders wanneer ze in opstand kwamen tegen hun. Dus Johan en de andere kolonisatoren bleven continu mensen ontvoeren vanuit West-Afrika, zodat ze konden blijven verdienen aan de suiker die ze maakten. Door Johans rol in de slavernij en de suiker heeft het gebouw een bijnaam gekregen, het Suikerpaleis. Het was namelijk deels betaald met de winst uit de suiker over de rug van de tot slaafgemaakte. En waarom moeten we dit nog weten? Waarom is het nog belangrijk? Het is zo lang geleden. Nou, niet echt dus, want door de kolonisatie in landen als Brazilië hebben zij het nu economisch minder goed. Dat is ook een van de redenen waarom mensen uit die landen naar Nederland toe komen. Dus op die manier zijn we met elkaar verbonden. Plus, de rijkdommen uit die tijd hebben Den Haag mede gevormd. De gebouwen zijn niet opeens verdwenen, maar dat besef wel. Terwijl vooroordelen en ideeën uit die tijd nog springlevend zijn. Ze beïnvloeden hoe we naar elkaar kijken en hoe we met elkaar omgaan. En door je geschiedenis te kennen, kun je dus ook weten waarom dingen als racisme en ongelijkheid nog altijd bestaan.
En of je nou roots buiten Nederland hebt of een zevende generatie Hagenees bent, dit is ook jouw geschiedenis. En het kan absoluut geen kwaad om je eigen stadsgeschiedenis te kennen, toch? In de volgende aflevering van Verborgen Verhalen duiken we dieper in de stad. Wie zijn namelijk de zeehelden uit het Zeeheldenkwartier? Benieuwd naar wat we nog meer ontdekken? Blijf kijken en laat ons weten wat jij vindt. Moet deze geschiedenis bekender worden?